E antecipando o Jazz Festival no fim de ano, nós temos uma oportunidade especial. É chance para comprar o ticket VIP, um concert que vai estar super hot. Caribbean Sea Jazz Fest porta até luna de outubro, pero o fim de semana aqui está crucial para ticket sales de apresentação de Prince Royce. Aanstaande vrijdag hebben we bij Cassibari Café de voorverkoop van de tickets en dan in het speciaal de VIP-tickets. E a organizadora de Purple Entertainment Group está se aqui com evento divertido já vierna. We gaan er gelijk een evenement van maken, dus het wordt een bachata-avond bij Cassibari Café. We gaan daar om 6 uur de kaartverkoop beginnen, maar we hebben ook een special chorizo's en chicharrón op de grill en we hebben een DJ en we hebben een dansgroepje die ook daar bachata gaan dansen. Dus het wordt echt een event. De vorige keer dat Prince Royce hier was, had hij 8000 mensen, 8000 bezoekers. En bij Renaissance Festival Plaza kunnen we maximaal 5000 mensen kwijt. Dus we willen dat mensen snel hun kaartje kopen. Dat vroeg bij zijn, want ik verwacht dat het uitverkocht raakt. De officiële ticketsales gaat vrijdag beginnen. Dus de VIP-tickets zijn $100 per stuk en de gewone zijn 55. En hebben we ook nog tafels, maar die zijn ook al bijna uitverkocht. Además, Caribbean Sea Jazz Fest ofrece mesa VIP para 10 personas na valor de $2.000. De tafels die zijn aan de zijkant, bovenaan hebben we 2 tribunes gebouwd met tafels. Incluindo a prijs per mesa botahanha, também 2 butter. Cujos 8 artistas Caribbean Sea Jazz Festival te percorrer para 3 bandas tatura noite riba cada de 3 stage nang. Essa aqui de luna de outubro, evento que bollo não quer que da fo. E mirando a inauguração de ticket sales já vierna na Cassibari, bol não mestre que da fo tampouco. Ik zou zeggen, kom vrijdag naar Cassibari Café, want er zijn alleen 500 VIP-tickets te krijgen. Dus ik denk dat heel snel uitverkocht raakt. Na het Royce-concert, dus hij begint om 9 uur, daarna worden de hekken weggehaald en dan heeft iedereen gewoon toegang tot alle podia weer. Dus die $100 is niet alleen voor Prince Royce, maar het is voor het hele festival. Trend Alert.